Hallo, welkom to deze klas, de derde klas van Weisheit voor Elren. Vandaag willen we reden van dat Jefeel im huis, in de familie. So, wat meinen wir met dat Jefeel? Dat is dat Jefeel wat het jef, wanneer we taub zijn, wo zich dat voelt, wanneer we everdeel komen en wanneer we rum zijn. Wanneer het te koud is im huis, dan stellen we ons den heater aan, dat warm wordt, wens we wel een makel dat Jefeel hebben im huis. Wanneer het te warm is, dan merken we dat het koud is, wens we wel een makel dat Jefeel hebben. En wanneer je vet er aan je strijd is, dan bruk we nog maar op je spel, dat valt zich in een dikke laf. Dat dreht sich schwer, das ist nicht up, das ist nicht leicht, dann reden wir von dicke Laf, ne? Hij zei niet meer aangeworden, want let's say daddy komt in huis van de arbeid en komt im huis aan en heb nog geen irgendwas gesagt, aber je weet een fiets. Je lacht dat, so je weet van wat we reden. Dus een dikke laf, dat is fiets te feilen. Irgendwas is, like half erst drauf gekregen, oder is weer al je was, irgendwas is aardig. Dat is een je feil im huis. Aber we komen in een groot, schmakker huis aan, en wat je krijgt in de ankasmaaltijd, en je komt aan en je feilen fietsen, hier moet ik me de schouw tragen. Je hebt dat fiets dat je feilt, geen brok wat zijn. Maar je komt in huis aan, en je zijn fiets met hem aan, dan rek je dat al, dat is niet zo goed. En zijn dat de vloer is ganz malig, en nog een sogar beetje daarboven op de vloer, en een baby kruipt daar aan, met een snarre ineens, wat van je feil je hebt dat. Zie, dat is van wat we reden. Wat is dat je feil im huis? Wat van je feil wel we aan ons huis hebben? We zullen onze kinderbaan afwassen. En Tim dat een kind kon gezond, zuilig gezond afwassen, dan moet hij aan een gouden, gezonde je feil kan afwassen. Dat is één ding wanneer we van reden als dat huis rein is, er schwingt, was zich dat verhoudt. En het andere ding is als de lijf is. Als de lijf is, als de in je strijd is. Dat is een andere soort je feil, wat vielleicht niet een grote onderscheid merkt als dat wel rein dat huis krijgt is. Als de lijf in de familie is. De lijf dat zei je veel meer uit aan dat je feil, als dat rein huis of dat krisenhuis. Wat van je feil je dan staat wanneer je strijd is im huis. Dat is een ganz ander je feil als wanneer een lijf tool je aanstelling is. En de lijf die vangt aan, wie dat de Elren zich aan zich leven. Want dat door is, dan is de grond door dat het kan een gouden geval geven im huis. Dat de kinderen kan gezond afwassen in je lijf. Het nächste is, wanneer de Elren dan naar de kinderen leven, dan geeft dat al een fijn geval im huis. En wanneer ze dan nog leren de kinderen dat hij zich aan zich leven, dat geeft dat voortjet. Dat geeft dat voortjet, wie de kinderen kan gezond ben afwassen. En niet plus wie de kinderen gezond afwassen, maar dat we juist dat ben schon jet. Die feilen dat. Dit is een fijne laf wat hier am huis is. En dat lijkt wat je alle, wanneer je moet zijn, billig je was niet. Want dat is een lijftoelig feilt, dat je het schijn erbij. En niet plus dat God zelfs, ja, dat op zo'n steed schijn. Wanneer een laf vol lijf is, dan wil God door zijn en hij zijn de familie. So de grond is dat de Elren zich leven. Dat eerste. Dat de Elren zich aan zich leven. So wanneer je aanwoord dat je in je heim trouble is met leven, manche kinderen, tussen jullie de kinderen, dan check dat eerste naar de grond. Eerst tussen jullie de leven wat er zal zijn. Eerst dat vorig. Eerst de grond van je leicht. Eerst de leven door. So, dat het eerste nu zijn. En wanneer er wat fehlt, doe dat eerste met schaffen. Dat is het wichtigste, dat de leven door is, om naar het nächste gaan. Wat er is, dat de Eltern de kinderen leven. So, wanneer je Eltern die ohne Arm sich nicht so recht verdrehen können, dann wird es schwanger sein nach den Kindern. En zo, we worden vandaag van meerdere verschillende dingen reden. Met wat we dat je feil aanstellen im huis. En dat is te wonderen wat van de kleine dingetjes dat zijn. Wat het kan, either een schijne laf maken of een zware laf. Wie de kinderen kan ben afwassen. En het eerste dan wel van onze weer reden. De weer wat we brengen. Wo wir reden, wat zei we? En beden is één ding. Ik heb vrij en open met onze kinderen te beden. Vele grote mensen die zien het zwaar voor andere mensen te beden, evalueren te beden. Niet zo, dat weet je niet. Vele mensen die, wanneer het champer evalueert beden, en ik niet, like laat Jan beden. Ik verstehe dat goed. Ja, die feilen zich niet thuis aan dat. Die zijn niet met zijn stad abgewassen. En dat we een ding wat we zeer klar hadden, dat we willen hebben, onze kinderen zullen zich thuis feilen en jij zal je laf. Dat de laf, dat we like,
even van biblische Geschichten reden en irgendwas van Gott reden, dat soll irgendwann nachher wir einmal mit ankommen, tim dat het niet tussen laf wir onze Kinder können bij abwassen. En ik geloof dat is wichtig. Wens dat wat hij met en er grote jaren aanneemt, niet? En beden heeft gar niet te doen met verstaan, het heeft te doen met God vertalen. Krijgt dus wie we ons vertalen, ze vertalen wie met God. En ik kan nog mal, wenn wir dann buiten im Garten zaten en weiden, dan plus, als je te oud waren, een dag in de andere bus einmal weiden, dan zat ik daar en vertelde die Geschichten van de Bibel, ganz von Anfang an, von Adam an, en vertelde wieder, en de nächste dag wieder, en de nächste dag wieder. Plus, dat onze Kinder dat gewaand wie dit wie je weinig vertaal. En wat interessant is met is, dat man onze Wied schafft, wanneer er dale Wied zijn im huis, dat brengt angst, en dat brengt bedret, wanneer de laf den weg is. Wanneer er kleine Wied zijn, dat we stil zijn im huis, dan is de laf bedrekt. En wanneer er moutje Wied zijn, en spoes, en ons onder motor spreken, dat brengt een opgebracht het moutje geveil. Zodat er plus zeer veel uit waar we onze Wied brengen daarbij. En dat is een zeer wichtig ding, besonders wanneer de mama, en daar hebben we met de kinderen thuis is, en de papa niet thuis is, dat die zich met dit wat weten, dat ze wat kennen de kinderen in deze weg leiden, dat het tegen de dag moedig blijft. En kinderen zien, dat met een grote onderscheid, wat van je vuil we im huis hebben, als we bloos einmal strafen, oder als we ook nog mal loven. Oder als we bloos einmal loven, oder als we ook nog mal strafen. Dat brengt dat beides, omdat het kon je zonde laf zijn. En veelmaal leert een kind beter wanneer je loofd wordt, als wanneer je straft wordt. Ik weet niet wat je straft, wanneer je aardig deed. Maar ik denk dat als ik ongeveer 18 jaar oud ben, wie daar steeds voeren wil, en wanneer je spijt je maar komt, dan wil mijn dad slopen, zo dan kan een van ons dingen voeren. En eenmaal als ik kan, en daarna als hij dan eerst geslopen had, en hij was omsteer weer, en dan hoor ik dat bloos dat hij te mam zei, wanneer Marleen voort, dan kan ik fijn slopen. Hai, dan valt ik me fijn. Wens we dingen wissen dat alle, wanneer dad zal slopen kan, dan moet dat fijn gelijk voeren. En zo nu had dad wat zeer goed van mij gezegd. En dat is me van de eerste dag nog zo im kop, dat wanneer ik omsteer zie, ik vuil immer nur zo voor, dat mij niet meer voor als ik word zeker vuil. Dat we bloos een zat. Hij had me zo geloofd dat het aan mij zo wat groot heeft, dat het wat van de eerste dag naar den andere is. En zo, dat zeer veel uit wanneer we onze kinderen zien en dan nog maar loven voor wat ze goed doen. En wieder van Wied, van kinderen Wied, wo reden de kinderen te de ouderen? Dat is onze opgave, dat we leiden in deze hinsicht. Dat we aan leren reden, wo zij kunnen reden tegen de ouderen, dat het de ouderen ieren is. Dat ze niet worden de ouderen verachten, wat immer is, als met het eten. Dat is maar alles wat we te middag gaan. Ik leicht het niet. Het maakt niet schijn. Dat is niet mama ieren, waar mama dat middag gemerkt heeft, niet. Dat is onze verantwoording, dat we door aanvoelen en zeggen, hey, dat doen we niet. Bedankt die mama voor dat eten wat ze gemerkt heeft. Vrijdag dat de eten kost. Vrijdag dat we eten gaan. Dankbaar zijn. En leren dankbaar naar de goede dingen te kijken en dankbaar te zijn. Zo, dat is het eerste ding waar we van reden van dingen weer, dat die de Elren eren. Dat je van ganz onder je vuil, van dat naar de dingen geleerd wordt. Maar dan ook dat de dingen zich om zich respecten. Wanneer we zijn een ander lied voor en we horen wat die dingen te zich om zich doen, wat van je vuil je heeft dat, wanneer die alle te zich om zich zijn, ik wil de kraatste, nee, niet wil ik dit, nee, niet wil ik dit, of wanneer die zijn, die kost de kraatste bied. Die kost niet het eerste dan waar ik lood aan die is haast. Dat je hebt zo'n gans onder je vuil. Zodat de dingen dat respect leren te zich om zich, dat me een grote onderscheid, dat je kan een gezond je vuil oppassen. En dan vragen we vielleicht, nou, wat gaan we dat doen? Wel, een ding wat me hastig bevalt, dat is, het gaat van ganz kleine kind aan, wanneer die den anderen zanken wel, den wat immer jagen, dan den leider leren, den, wat je zegt, hoi hoi, niet? Den fan, dan aanvoelen, den lavi, den kus, wat immer. En dan vielleicht eerst mama, dat andere krijgt wat het juist geklapt had. Eerst mama den gaan en den aanvoelen en live.
En dan ook zei ik, wat allemaal dat kent wat we ons niet schaftig wie den ook zijn. Hey, dat den ook aanvoelen, dat den love je, dat den goed zijn, den een kus. Dat is een aanvang van den leren, we respecten ons aan zich, we zijn ons aan zich goed, we doen niet ons aan zich slecht behandelen. En dat nächste denk ik, de Kinder er weer een grote onderscheid meer aan als van de Schlamm. Instead dat de schaftig Frauen. Want mijn kind woeter wel, zegt hij dan, Mom, kon ik woeter? En dan zegt hij, Mom, kon ik woeter? En dat is een ding wat niet vanzelf komt. We moeten dat leren en manchmal even zelfs dat op zo'n wijze zijn, check mal, nu zei dat moet es dit. Mom, kon ik woeter? Dat hij leert, waar hij zijn stem kan aanstellen. Because het merkt zo'n onderscheid. Wie als moms, wanneer dan naar ons komen en zeggen, Mom, ik wil woeter. Fühlt voll wie ze met z'n stet. Dat je dat je veel dat bedreigt. Maar wanneer hij zegt, Mom, kon ik woeter? Dan voelt zich dat zo, oh ja, ik wil die woeter geven. Dat merkt een grote onderscheid aan dat je veel. En niet plus voor de mama, sogar voor het kind zelf merkt dat een grote onderscheid wat hij van je veel heeft, wanneer van de weg gaat. Dat nächste ding is kleon. Wanneer een kind komt kleon, is dat raar of aardig? Wat van je veel heeft dat? Doen ons wat we meinen met kleon. Dat wordt kleon, dat is een beetje aan, en dat bestaat hier niet zo. Dat lijken we niet. Doen ons wat we meinen met kleon. Maar we willen gaan onze kinderen zelf ons komen zijn. Dingen, wanneer de dingen niet recht passieren. So dan moeten we oppassen, wo we damit omgaan, wanneer ons komen zijn. Ik denk, eerst brieven, het wordt van zijn dat hij dat. Wo we een kind te kleren. Als hij weens hij niet dat terecht wat hij wat aan jankert, weil dat is een aardige aanstelling, dan moeten we aan den zijn aanstelling schaffen, wie ik hem kleren. Aber ik hem te kleren, weens dat passiert wat aardig, dan moeten we dat bechecken. So dan moeten we de situatie bezien, wat is de oorzaak waarin ik hem kleren, en dan doen we damit omgaan, waar dat fehlt. Ja, wenn es meest immer wanneer een kind komt kleren, dat komt met zo'n aanstelling dat hij wel haar jana zal stroef hebben. Dat is niet een goed hoort. Dus we veel mal van reden, we checken naar het hoort niet. Wanneer hij de aanstelling heeft dat hij wenscht, jana krijgt mal stroef. Wel, de Bibel zegt, de duivel jet ons verklaren voor God. En zo wie we kunnen zeggen, dat is wat ze van duivel leren, dat ze allemaal van allem klaren willen. Maar dan is er de andere zijde. We hebben al groot van de reden. Instead dat hij bloos zelfs vast dat de manke dingen en proeft zelfs de ordning te schaffen en te strofen, is veel beter wanneer je kan mom dad zijn. Dat is veel gezonder. Zodat is dat wichtig, wanneer je een kleuren komt, dan werden we hem hard checken. Wat is die aanstelling daarbij? En door zijn we veel dat de Elren bloos, oh, niet komt daar waar kleuren en wat immer er dan passiert, dan immer dat zal je niet. En dat wil we over zeer wichtig stellen. Bekijk de situatie, wo we een komt te kleuren. Als dat we een hij niet zien krijgt, of als dat we een start hoopveld. En het nächste ding is dankbaar zijn. Leren onze kinderen dankbaar zijn, of leren de grenzen. En ik denk, als wie Elren zijn zo, wanneer een kind grenst, dan geven we hand om zijn den te helpen, dat hij niet meer wat grenzen. Wanneer hij grenst over het eten, dan vragen we, oké, wat was je dan? Dan geven we den dat. Maar wanneer hij grenst over zijn speeltuig, dan wordt mij een speeltuig gekauft, dat hij opgeeft met grenzen. Aber Grenzen ist dann, was im Hort passiert. Das ist eine Einstellung im Hort. Wir wollen den niemals halten, mit dem bloß mehr von dort geben, wie der übergrenzt. Wir müssen unter das Hort schaffen. So das ist viel besser, wenn der grenzt über sein Eten. Okay, dann nu wollen wir dann mal stütz so hart, dass ich die anschaffen, und du wirst dort eten, was die dort kostet, schaff dich eten. Und wenn die ist kostet, schaff dich dort eten, was ich dir gebe, dann kostet die wieder anfangen, selbst anzuschaffen. Oder Spieltuig, wenn die grenzt über Spieltuig, dann entsteht mehr Zeiten. Okay, dann kostet man ein bisschen von den Spieltuig weggeben. Nur irgendwas wenn. Das schafft viel besser, wenn es dort schafft Hort. Dann lernen die viel dankbar sein, entsteht, dann bloß alles geben, damit unser Stadt wieder bloß noch mit mehr Grenzen. En dat moeten we die leren dat ze een dankbare instelling hebben. Dat moeten we eindrechtig anschaffen. Die denken houden, hey, dat is niet dankbaar, wat als du niet goed wirst. Dat heet zich niet en zit het niet dankbaar. Vielleicht würden sie dann noch mal sagen, ich sehe aber. Na, dann muss das auch so rüberbringen, sodass ich das so heet. So dort müssen wir eindeutig anschaffen, dass die Kinder dort anwollen, dass wir das machen, dass das sich nicht reagiert, dass das sich nicht dankbar. Hier, dort wird eindeutig, dort ist wichtig in alle diese 5 Dinge. Elren ehren, sich sich respekten, schlimm, klauen und dankbar reden. Das sind alles so Dinge, wo wir, glaube ich, alle
allen Tijd met schaffen met onze kinderen. Ik geloof, jeder einer von uns wird schon sagen, beim dat wir kleine Kinder hatten, oh, dort tun meine Kinder noch lang nicht, like, da fehlt noch ein Teil an. Aber das ist nicht um uns selbst verdammt, dass wir das auch gemerkt. Das ist bestimmt, wie wir alle Tage uns schaffen, zum sein, dort nach Hecht zu bringen. Und auf dieser steht, haben wir uns am sich fair und denken gehalten. Hey, nu ist Zeit, den Strang ein bisschen unterholen, sagen wir dann. Hier, wir haben total neue Luten. Wir luten an sich Kinder to viel Schlamm, aber die sind to undankbar und so Dinge dort. Mit einmal halt einer den anderen denken, kijk mal, wir sind hier schlapp geworden, wir haben neue Luten, das steht dort, wenn wir abschauen. Und die Kinder, ja, das selbst scheinen, wenn die Lauf lieber gesund und mutig ist. Bloß, irgendwie mit den lernen. Die lernen das nicht aus sich selbst. Das nächste Ding ist Lachen. Lachen im Haus, viel Lachen im Haus. Was von je viel Jaft dort, jings von dort nicht ist, right? Das ist eine gesunde Lauf von unseren Kindern, wenn wir mit unseren Kindern taub lachen können. Sprecher 17, Vers 22 sagt, ein Frau hat, der kriegt so viel Geld als Medizin, aber ein bedreckten, verdrehende Knerkes. So, dann kann je vielleicht je Kinder fragen, weil je verdrehende Knerkes haben, oder weil je lachen. So, weil wir mutig sind, weil wir uns am sich mutig merken und am sich alle taub mutig sind. Ja, und das hat nicht muss ich sagen, mit zu tun, dass wir werden die Kinder lernen lachen, als wir werden das Lachen im Haus bringen, right? Und dann das nächste, was ein großer Unterschied merkt, und wo sich das feilt am Haus, ist, sind die Eltern über die Kinder oder sind die Kinder über die Eltern? Weiten die Kinder dort, dass die Eltern über die Kinder sind, oder weiten sie das nicht? Wenn sie das nicht weiten, dann werden die Kinder nehmen für Selbstkontrolle. Wenn die Eltern sich dort Tag looten, dann die Kinder nehmen sich das für selbst. Sind die Kinder das gewohnt, dass sie können anytime Mama ihr Phone nehmen, die Band darum gehen? Oder sind sie das gewohnt, dass die personal sein, das bordet nicht, oder Mama und Daddy ihre Stuben an, oder dann die unpatrient haben Mama und Daddy ihre Stuben ankommen? Like, das soll ein Respekt sein von Mama und Dad. Das soll zu feiern sein, dass Mama und Dad ist, das ist mehr als bloß wie um sich. Das soll ein Respekt sein dafür. Und dort Gefeil im Haus ist ein sehr gesundet, wie Kinder sollen können abwachsen. Wenn die nicht in so ein Gefeil abwachsen und die dort feilen, dort die Kinder sind über die Eltern, dann wachsen die nicht gesund ab. Nicht eine Seil. Und das andere wichtige Ding ist, dass sie ein Team sind. Dass sie taub schaffen, dass sie sich einig sind, dass sie alle taub Dinge taub tun. Und dort fehlt es, dass sie sich mitfreien mit sich um sich, mitrohren mit sich um sich, und dass sie mit alles mithalten. Und für sie uns dann so, okay, dann müssen wir unsere Kinder alle überein behandeln. Wir sind alle ein Team, so wir müssen die alle überein behandeln. Wenn die sich selber noch mal mitfreien mit sich um sich, dort meint irgendwer hat was Gutes gekriegt, was der andere nicht hat. So wir müssen so viel Gelegenheit sehen, dort irgendwas verschieden daher, dort sie lernen sich um sich mitzufreien mit einer mit dem anderen. Wenn wir so krank überein behandeln, dann können sie sich gleich mit den anderen mitfreien. Dann lernen die dort gleich, dass sie sich mitfreien. Du musst wir meist kriegen einen Segen. Ja, ich glaube, wir brauchen gleich einen Segen. Da sind ja nur Gelegenheiten, dass Verschiedenheiten sind, dass wir die können brauchen, um zu lernen, Friede mit Jan, Friede mit denen, Friede, dass denen das gleich hat. Unsere Oberst hatten mal ein paar Twins, 2 Mädels, und die waren überein, identical, die Sache überein, und die Lied, die hatten das sehr klar, dass diese 2 Mädels, die muss krank überein behandelt. Und so mit einmal einen Tag, dann kommt es so weit, dass diese eine Mädel, die gewählt wird, auf eine Ausstellung. Und das waren bisher schmacke, brüne Schattels mit Kuffels dabei. Das sagt bloß sehr schmack. Aber nun müssen diese Eltern utfinden, wie die jungen Söhne tausend zu geben, damit sie die anderen Mädel auch Söhne können geben. Well, was lehrt diese Mädel? Anstatt dass sie lehrt sich mitfreien, lehrt sie auch mit dort haben, was gerne haben. Und so wir wollen die Gelegenheit nehmen, um unsere Kinder dort lernen, wir freien uns mit uns um sich, denn wir sind unsere beste Freunde. Wir sind ein Team, wir sind eine Familie, die uns mitfreien. Und mitrühren kriegt so. Ist dort ein Dammhaar über den anderen, wenn den was schlecht geht? Oder ist dort ein Utlachen? Dort der das sehr raufbringt. Das Gefühl, das geht bloß, das geht wieder rauf, wenn das den was gebraucht wird. Aber wenn wir können mitrühren und mitfeilen mit den anderen, dort sollen unsere Kinder lernen, dass sie können mitfeilen mit den anderen, wenn denen das schlecht geht.
En hier moeten we dat gaan uiteenzetten, dat we gaan spoesen en zich dam gaan. Ze brukt dat woord door, zich dam gaan over den anderen. We willen met treuren, wanneer een ander dat slag gaat. We willen een jammer hard gaan, wanneer we dat eenmaal gaan zijn. We willen gaan metvallen en aan de kinderen dat leren. En ook aan de andere zijde spoes wel we ook gaan gaan. Wanneer dat niet treurig is, we willen gaan spoes gaan. Spoes is ook nodig en wichtig. En er staat beledigd worden, Eva, niet? Ja, zeker. Nou, de nächste ding is methelpen. De ganze familie zal gaan methelpen met de familie. Like laat het met arbeid zijn of irgendwas. Some lied, die doen zeer ihre Kinder immer für alles betonen. En betonen is niet unbedingt schlecht, wenn de Kinder zelf nog leren met geld omgaan. Aber betoont hij niet voor zoveel dat zij niet dat gevoel krijgen dat zij zijn import van methelpen. Wanneer een kind met eenmaal niet wel, en al die anderen die moeten schaffen, de afbremen, alles wordt nu abgeriemt, aber dat ene wel niet, en de ouderen laten dat kind toch. Dat kind wat zich bald als dat zwarte schop in de familie valt. Die wel vielleicht nicht schaffen, aber Tim, dat die kon dat gevoel krijgen, ik zie een poort van de familie, dan dat de krijgt ze zijn methelpen, moest de Eva alle. En wanneer Emma voor alles betoeld krijgt, dan valt de zeker gleich een poort, zoals wanneer hij een poort is, wat er methelpen deed. Zoals ze zeggen, dat is niet aardig met de kinderen vrijgevende hier en door betoelen. Aber dat zal niet zijn dat die kinderen dat nu al verlangen en ze weten dat ik wel voor alles betoeld krijgen, dan zijn ze al gleich ganz een poort van de familie. Dat is een wichtig punt dat we dat verstaan kunnen, dat we het einhouden. Die wil ik nog moeilijk vrijgeven en die betonen voor dat ze wat gedaan hebben en zo wieder. Aber nicht, dass sie dat sich abverloren, sie werden immer für alles betoeld en dan zijn we even im Streit gegaan. En so, wir sind dafür, dass die Kinder nicht unbedingt alles machen überein haben. Aber wir sind dafür, dass jeder ein von den Kindern, der mit bedingungslose Leib bearbeitet, behandelt, ja. Der bedingungslose Leib, der muss überein sein für jeder Kind. Nicht ein Kind gleich Dollar als das andere, dat een ander dat moet feiern, no, dat gleich ik niet zo zeggen. Kein Weisens dort. Der Leib muss da sein für jeder ein Kind. Und wenn wir so eine große Leib haben für jeder Kind, dann dürfen wir jeder Kind so behandeln, als was das Kind dort angerührt wird. Der bedingungslose Leib, das meint nicht, dass wir die Kinder alle even rein behandeln. Wir behandeln die so, als denen das fehlt. Einer hat eine Gute für das, der kann das sehr finden, und der andere, der versteht es nicht, oder der kann es nicht finden, der beschreibt nicht, was immer dann ist. Der kann het andere sehr finden. So der bedingungslose Leib, die kijkt er nu en die Kinder en dat brücken, wo die fan te zijn. Nicht die alle krijgen overeen.